Ik ben begonnen met 2 staarten. In de linker staart maak ik een gewone 3 strenge vlecht. Aan het einde een elastiekje erin en klaar. Aan de rechterkant verdeel ik hem ook in 3 plukken en begin met een gewone 3 strenge vlecht. Nu laat ik steeds 1 plukje vallen en de rest neem ik mee. Dat herhaal ik bij iedere pluk. Aan 1 kant steeds 1 plukje laten vallen en de rest neem je mee. Aan het einde ook weer een elastiekje erin en klaar. Nu pak ik de linker vlecht, die stop ik over het rechter elastiekje, zet hem vast met schuifspeldjes of met steekspeldjes, zorg ervoor dat de punt aan de binnenkant zit en zet hem vast. De rechter vlecht zet ik vast aan de linkerkant, ook weer met een schuifspeldje of een steekspeldje. De punt gaat er ook weer onder. Maar zorg ervoor dat hij onder de losse plukjes gaat. Ook de punt zet ik vast met schuifspeldjes of steekspeldjes. En dan zet ik 1 voor 1 de losse plukjes vast, helemaal onder naar boven, met een speldje. Dit herhaal ik met de andere plukken. Beetje netjes kammen. En zo zet je alle puntjes vast. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee.